een baan bijnemen nu die kleine er is. Zoveel kosten. En dat gaan er waarschijnlijk alleen maar meer worden. Hoe ga ik dit volhouden? Bakkie? Ja, lekker man. Wat is hij ernstig geworden sinds zijn vader is? Het is toch het mooiste wat er is? Kan ik vragen of er iets aan de hand is thuis? Nee joh. Kom, ga verder. Kunnen we hier weg. Hé kerel. Zo'n klein opvoeden is niet niks hè? Gaat je het wel?